Nog één keer die bijzondere Jasper 366. Met zijn zonen, zijn kleinzonen, zijn achterkleinkinderen. Wat een hengst. Voor u is het altijd vrij gewoon, maar toch, het greep is altijd wel waar hoe het publiek hem, of hoe hij het publiek inpakt. Dat is voor u, ja, je weet dat het goed hinder is, maar toch is het altijd wel een rietsel. Jasper wie al mooi pensioen bij de Fokkers, die al jaren eigenes en verzwargers wien. De familie Wijma in Jislum. De laatste tijd kreeg het hinder last van een trauma onder de voet. En dat die de familie besluiten de dienst inslepen te letten. Het trauma ons in voort belemmeren zien bewegingen. En dat vonden wij net meer Jasper waardig. Daar hebben we het besluit om namen. Jasper is 3 dagen voor de hienstekeuring van dit jaar stonden. Op de keuring in 2020 nam er afskiën. Het publiek stiert door met trin in de egen op de banken. Dames en heren, we gaan staan. De huldiging van de King of the Stallions, Jasper 366. Er komt altijd wel weer opvolging vanzelfs en oren hingsten die hem goed benaderen. Maar ik weet net dat er al wel weer in is als Jasper zelf. In zijn leven binnen zo'n 3000 dekkingen van hem registreerd. Hij had 5 goed karde zwan en tol van pakensissers. In de fokkerij wie er grensverlissend met zijn swingende beweging. Jasper 366 is zo'n 20 jaar geworden.